Ik ben er weer. Ja, ik ga wat speciaals doen met jullie. Zoals jullie wel eerder hebben gezien, heb ik dus wat gekocht. Deze. Nu even kijken. Daar. Sander. Dat ga ik dus nu doen. Nee, en ik heb... ik kan even een handdoek pakken. Daar niet van. Even zo simpel. Oh, zo. Prima. Ik ga het niet moeilijk doen. Geen zin in ook. Nee, het moet een kwartier à 15 minuten intrekken. Het is nu 1:30 in de nacht. Ja, dat ik dit dus opneem. En mijn haar is al gewassen. Wat jullie dus wel al hebben kunnen zien. Want dit wordt gewoon een extra vlog. Hoeveel handschoentjes wil je hebben? Calorie, ik denk oké, het zal. Ja, maar. Neem maar goed, toch? Extra handschoentjes. Ja hoor, neem maar goed. Een kwartier, half uur, dus 1:45. Mooi. Lekker groot. Niet zo klein. Maar. Ik heb het al gelezen, dus dat hoef ik eigenlijk dan niet. Ik weet niet waar ik het ga doen. Ik denk dat ik gewoon even lekker gewoon alleen zo ga doen. Zoveel haar heb ik niet. Je moet het helemaal lekker zo doen. Oh, ik vind het eng. Zal ik gewoon eerst even een klein stukje hier doen. Ook al, deze heb ik. Ja, en ik sta nou niet voor een spiegel. Net ook totaal niet. Ik ga gewoon lekker. Ik doe het gewoon lekker zo. Lekker door mijn hele haar. Gewoon de hippe juf. Ik hoef niet helemaal blauw, dat weet ik. Hoeft ook niet. Gewoon een paar dingen vind ik leuk. En ja, mijn nagel die zit er ook onder, mensen. Mijn nagel zit eronder. Kijk, handig toch? Als je haar maar goed zit, toch? Dan ben ik die hippe juf. Ik vind het wel grappig. Ik vind het humor. Doe het gewoon lekker hip. Kan mij het schelen. Is toch weer uitwasbaar. Gewoon lekker proberen. Waarom ook niet? Pakt wel mooi, moet ik zeggen.
Die hippe, leuke, gekke juf. Dat pakt me. Dat gaat me. Zo, doe ik het zo. Ik ben die gekke, leuke, geweldige juf. Zal ik mijn wenkbrauwen doen de volgende keer? Ja, toch. Dat is toch grappig. Doe ik die gewoon de volgende keer ook gewoon lekker blauw. Ik vind het leuk. Nee, mijn moeder die weet het dus niet. Dat ik dus met blauw haar aankom. Wat heb jij nou gedaan? Nou, blauw haar, man. Ik heb blauw haar. Is leuk. Gewoon een beetje hip. Dat is toch maar in de als een paar wasbeurten. Dus waarom ook niet? Lekker de hippe dochter. Staat me ook niet. Misstaat me niet. Met dat een beetje blond er doorheen. Ik zie het nou helemaal niet hoor, wat ik nou doe, maar kijk, dan ben ik daar nog een beetje, nog wat extra hier, een beetje juist daar wat donkerder wordt. Hier ook wat donkerder. Nou, zeg al, ik ben gewoon straks in de hippe, geweldige, leuke, rare juf. En de rare dochter en de rare echtgenote, ja. Dan zeg ik, ik ben gewoon zo meteen de gekke, rare, hilarische juf. Die dit dus gewoon durft. Ik wel. Ja.
Zo. Hoe vinden jullie het? Het wordt steeds leuker, toch? Pakt het of pakt het toch niet? Nou. Volgens mij wel, hè? Nou, ik wacht nog even een kwartiertje. Half uurtje, dan is 2 uur. En dan kom ik straks weer bij jullie terug. Ja, yeah. En daar zijn we dan weer. Het is nu net 2 uur. Dus ik ga mijn haar uitspoelen. Zoals het ook wordt gezegd. De beschrijving. Het water moet helder wezen. Maar ik kan jullie dan denk ik niet zo helemaal laten zien. En dat vind ik een beetje jammer. Nee, dan ik ga toch wat proberen. Ik weet niet of het helemaal gaat lukken, mensen. Maar... wel. Gewoon eventjes tussen de vaat in. Wat nog opgeruimd moet worden, by the way. Het is wel mooi paars hoor, dat water. Dat wel. Oh ja. Mijn handen zijn blauw, mensen. Nou, dus eventjes een beetje zeepsop. Is weer schoon. Het water is nu heel erg helder. Dat moet ook. Dat was dus ook de bedoeling. Dat het water helder was. Heel helder. Zo. Ik ga nu even mijn handjes goed wassen.
Zo. Zo, ik neem jullie even mee. Dit ga ik morgen maken. Dat zien jullie wel. Later, straks, die uit. Even kijken. Die uit. Ja. Die uit. Lekker donker zo, mensen. Ja. Ga ik even kijken hoe het wordt als ik dus mijn haar ga borstelen. Ja, dat is hoe het wordt als ik mijn haar borstel. Zo. Zo is dus mijn haar. Het is een beetje bruin. Ah, bruin, ja hoor. Een beetje crazy, maar dat moet kunnen. Dus hoe vinden jullie mijn nieuwe haar? Even kijken. Er valt nou niet echt heel veel te zien. Nee, maar ja, maakt niet uit. Het is nu gedaan. En ik ga naar bed. En alvast een fijne avond, fijne dag wanneer je dit maar kijkt. En dankjewel voor het kijken.